Nou, dit had ik net verwachten. Nou, die ben ik helemaal net op voorbereid. Nee, wat is wel leuk. Hè? Ja, want wij hebben begrepen, jou hoorde mee op. Ja, nou, zo'n van die hier hoor ik mee op. Nou, En waarom hoorde jou ermee op? omdat ik een oude knar aan het worden ben. 66 lentes, hè, dan hou je er een keer mee op. En de Friese meren veroordeelt ik alles, dus daar komt maar weer nijen voor. Ik jou het roerstokje aan de Friese meren. Dan. Nou, hebben wij hier voor heel als jij geweest, maar jou ging dus net verwachten, begreep ik. Ik ben helemaal overrompeld. Ik ben er echt helemaal af. Zal ik die even zeggen, ja. Ik zit hier meer dan thuis. Maar zit je hier dan net in de stank? Ik stink je nooit. Nee. Ik ben al geparfumeerd. Het zijn alle keer geparfumeerde mensen hier. Ja, dat is ideaal. Nee, het gebeurt heel weinig. Ze meidje de potten zelf eens keer. Dat valt wel mee, hoor. Af en toe heb ik een gevecht met een drol. Dat knipt hij er toch uit. Ja, denk. Ja, en dan heb ik een roerstokje. En dan? Nou, dan maal ik hem. Goedemorgen. Dit zijn Tina en Truus. En wij hebben Jet komen dat het gedaan is met jou. Nou, het is zeker gedaan. Hier mijn pensioen, want je bent 64 en je Oh, maakt... oh, oh. 66. Oh ja, dat is ik, zei Tina. Dat wist ik net meer. Kijk. Wij nemen hier de taken van de Oejoet. Leuk. Dus wij komen heel in. Er valt niks de hemel, joh. Oh, echt hoor. Dan krijg je geen makken. En de koekstokbuis, de burstelbuis. Heb ik je los. Jongen, wat krijgen we nou? Nou Jos, help eens even. Ik ben er helemaal oud. Vera. Van dit apropos. Wat is dit mooi. Nou, leuk nou. Dat is een ei van Boeddha. Ah, prachtig. Zal ik hem even omdraaien voor die? Nee, Want die Tine... ik vind dit een mooi genoeg. Even zo draaien. Normaal, hè. Nou, Johan, we zijn er op het dus. Nou, ik ben echt helemaal beduust. Alsjeblieft. Wat hij hem dit flikt. Goed, hè? Fantastisch. Geniet van jouw pensioen. Ja, is ja. Ik ben helemaal onneemt dat. Climaxeren. Klimatiseren. Oh, Klimaxeren, dat zouden we even net... Oh nee, dat is hebben het. Oh ja, dat drukken de climax. De climax. Hallo maar op, het rot weer helemaal uit de hoortje, maar die climax. Ja, die broeken die meesten gaan ze naar de Nee, dat ben ik klisma. Oh! Dat hier niet. Dat vind ik leuk. Roos. Nou, hang maar op, ja, want dit rot helemaal verkeerd. Beginnen ze ik al een klisma. Moet u verder lekker gaan slapen? Dat lijkt me ook wel. Mijn naam is Fenna Westra en ik ben wijkverpleegkundige bij de buurtzorg, dus een thuiszorgorganisatie. En ik doe het al hier bij de buurtzorg ben ik zo'n 4 jaar. Zo, hebben we voor elkaar. Maar die leuk. Heel graag wil ik maar in mensen werken. En ik wist nog niet precies of ik dat nou in het ziekenhuis of in de thuiszorg, maar in mijn opleiding dan kreeg ik een stage erin en toen ben ik in de thuiszorg aan het werken. En dat vind ik zo mooi omdat je bij mensen thuis komt. Dus mensen zijn veel vrijer thuis. Dan maakt je een hele potte mij de mensen is maar. Als ze weggaan, zou ik boos worden. Nee, ik vond het mijn best. Het beste die ik ooit gehad heb. Het sociale element bij andere bedrijven, ik heb er een paar gehad, ik ben tenslotte al een dagje ouder aan het worden. Is het heel vaak gewoon helpen, weg, inpakken, wegwezen. Voel je eigen nummer. Nu voel je eigen echt klant, omdat ik zelf ook met mensen werk. Het is bij tijden wel wat zwaar werk.
zowel lichamelijk kind wel zwier wezen als geestelijk. Want je krijgt wel, nou ja, er zijn ook mensen die op sterven liggen, die bij het wel komen. Maar het maakt het ook weer makkelijker omdat je weet waar je het voor dag en dat het vaak heel dankbaar is. Dus dan wordt het ook wel weer verlicht, zeg maar. Hallo. Daar ben ik al. Ik ben blij dat je mij zucht. Ja, Wat dan? ik zei, ik ben blij dat ik dat zie. Nou ja, het kan wel, het hindert niks. Nee, we hebben wel tegen. Ik ga wel nog tegen. En toen wist ik ook bij jong lang niks. En toen ging je Arno bellen. Hè? Arno, hier jongen aan de Ja, en telefoon. toen, ja. Had Arno hier alles west of net? Nee. Oh. Ik ben wat onevenwichtig te staren, jongen. Volgzamer. En daarom ben ik bij commissaris bij Doesten. Dat liet het mij wel even wennen, want je had dan wel een vreemde in eerste instantie die jou helpen mag. Ik vond het net leuk, want ik heb dan altijd mezelf redden. Altijd mezelf redden. Maar toen had ik een hele rare steek in de pols, even later weer, oren. Nou, toen nog eens dreigen, dus toen werd ik het aan wend. Maar ik vond het heel slim eerst. Ja, die alles zelf, jongen. Ik hoor alles zelfs. Wees zo vet altijd als een hond zien, maar... Ja, toen weer dingen. Nou is Fenna een van de dingen die jou daarbij helpt. Ja, Ben jou ook blij met Fenna? ja, we kunnen heel goed opzetten. Heel leuk vangen. Ja, daar ben ik wel wat wijs mee. We moeten altijd de hele week de zwarte groen hebben, steeds maar. De routes vol hebben. En de planning goed hebben. En aan de andere kant is het ook een verantwoordelijkheid dat je beseft soms wel eens wat verder. We komen daar en we doen ons ding wat we daar doen moeten. Maar als we dan te jaren krijgen van nou ik heb hier een probleem mee of hier. Dan is het net zo dat we dat maar gewoon voortgaan en over zo lieten gaan. Dan doen we daar ook wel vaak wat mee als dingen binnen die het mensen net zelf oplossen kunnen. Ja, ik ben zelf baas. Zeg ik, ik kent je het net doen, nou dan doe ik het net. Ja, ik ben heel de nog voor jong. Dat heb ik wel getroffen.